Bonjour, nous voici chez Yvonne Jartenberg, à Dordrecht, à l'est des Pays-Bas. Elle vient de publier un nouveau livre pour enfants. Elle est illustratrice et écrivaine chez Gallimard. Le titre de son nouveau livre, Mon oncle, ce farfelu, traduit par Mireille Coendy. Yvonne, ton livre est basé sur Mon oncle de Jacques Tati. Tu as une fascination pour ce livre et pour ce personnage. D'où vient cette fascination? Hij gaf een soort overzicht van hoe mensen met elkaar omgingen en hoe de wereld eruit zag. En hoe ziet die wereld er dan uit? Eigenlijk heel absurdistisch. Mensen hebben het zeg maar zelf bedacht en zelf ingericht. Dus de architectuur die hij bedenkt is een soort doorgevoerde architectuur waar wij allemaal dagelijks mee te maken hebben. Yvonne, si on parle de ton style, on pourrait dire que ton style est peut-être minimaliste. Par exemple, les chaussettes de mon oncle dans le livre, ce sont que quelques petites touches. De sokken van Tati zijn heel typerend voor zijn karakter. En je hoeft eigenlijk niet zijn hele been of wat dan ook te tekenen. Je kunt eigenlijk met een paar streepjes en een lijn heb je zijn been te pakken. Maar zijn films zijn eigenlijk ook bijna neigen naar een stomme film. Daarom dacht ik van nou, die mond kan eigenlijk in dit verhaal ook wel, kan ik ook wel weglaten. Het rare is dat ik eigenlijk nu heel erg geroemd word, omdat ik dan zou weten wat kinderen zeg maar zouden willen zien of wat ze zouden herkennen. Maar het is eigenlijk heel erg hoe ik zelf ook naar de wereld kijk. Ik zie vaak hele kleine details waar niemand over struikelt. Dat is ook weer een, zeg maar, een overeenkomst waar ik achter kwam met Jacques Tati. Hij had ook heel erg dat oog voor detail. En dat is dus ook heel erg hoe ik werk en hoe ik ook kijk naar de wereld. Ik zie ook heel vaak, heel vaak de grap van dingen in. Terwijl een ander zegt van, waar heb je het over? Met de slang in het boek dacht ik van, daar kan ik allerlei dingen mee gaan doen. Ik moet in ieder geval zorgen dat die slang in beweging is. Nu wordt het een serieuze rol die hij krijgt. Omdat het namelijk een bedreiging vormt, zeg maar, voor mijn wonderlijke oom en zijn neefje. Het is namelijk de slang die hun het huis uitdrijft. Uiteindelijk kreeg hij, geloof ik, twee oogjes. En doordat hij ineens twee oogjes krijgt, wordt het ineens een levend ding. Een acteur eigenlijk. Dat is ook wat mij het meest aanspreekt in Tati, is dat hij zo ontzettend goed acteert. En dat is ook waarom het mij inspireerde eigenlijk om er een kinderboek over te maken. Niet alleen vanwege het wereldbeeld, hoe hij tegen de wereld aankijkt, of wat hij ons wil, het inzicht zeg maar wat hij ons geeft in ons leven. Maar ook veel meer juist van die slapstick-achtige manier van acteren. En dat zie je eigenlijk niet zo heel vaak in kinderboeken, dat volwassen mensen zo op die manier zich bewegen. En dat was voor mij eigenlijk de uitdaging om zijn fysiek, zeg maar, of zijn manier van bewegen, om die om te zetten in een stilstaand beeld.